Goeiedag allemaal. Hi, welkom. Vandaag ga ik jullie een rondleiding geven in mijn woonkamer. So today I'm going to give you a little tour in my living room, mijn woonkamer. En dan laat ik jullie zien wat er in mijn woonkamer staat. En vertel ik dus wat de namen zijn van de meubels en de onderdelen. So the furniture and the parts in the living room. Maar ook hoe wij zeggen wat de positie is. Dus bijvoorbeeld zeggen wij niet there is a couch, maar er staat een bank. Dus ik ga jullie ook vertellen over de positiewerkwoorden. I'm going to teach you about the position verbs. In het Nederlands zijn dat staan, liggen, zitten en hangen. Oké, kom binnen. Welkom. We beginnen aan deze kant. Zoals jullie kunnen zien, hangt er bij mij een whiteboard in mijn woonkamer. En dat is omdat ik hier ook les geef aan mijn studenten. Dus hier hangt mijn whiteboard aan de muur. Het whiteboard hangt aan de muur. So in English you would translate this with it's hanging on the wall. That's totally normal, right? Maar dan gaan we hier naar de tafel. En de tafel staat op de grond. De grond of de vloer is the floor. Dus ik sta op de vloer, maar de tafel en ook de stoelen, die staan ook op de grond. They're standing on the ground. En mijn laptop staat op tafel. Maar als ik hem dicht doe, when I close it, dan kun je ook zeggen de laptop ligt op tafel. So now you can also say it lies on the table. Maar wat is dan het verschil? Oké, wij zeggen vaak dat iets staat als het verticaal is of als het pootjes heeft, little legs, dan zeggen wij het staat. Maar als ik dit doe nu, zo, ja, dit doe je niet vaak. You don't do this very often of course, maar nu ligt de stoel. Dus in het Nederlands kijken wij naar de positie van het object. We look at the position. Dus wij zeggen eigenlijk nooit de stoel is op tafel. Nee, de stoel ligt op tafel. Of weer zo. De stoel staat weer op de grond. On the floor. Je kunt ook zeggen de stoel staat aan tafel. Dus ook als ik ga zitten, dan zeg ik dus ik zit aan tafel. Of als je meer stoelen hebt, de stoelen staan om de tafel. Dit is mijn eettafel, mijn dining table en ook mijn bureau, mijn desk. Mijn tafel is multifunctioneel. En dan hebben we hier een kast. Dit is een lade, dus dit is een specifieke ladenkast. Oké, en op de ladekast staan planten. En ook een spiegel. En deze planten staan dus op de kast. Maar hier heb ik ook een plant. En als je goed kijkt, dan zie je dat deze plant hangt. Dus deze plant hangt aan het plafond.
Dit is het plafond, de ceiling. En ook de klok die hangt hier. En de klok hangt aan de muur. Oké, dan gaan we naar deze kast. En zoals je ziet staan hier mijn boeken. Dus dit is mijn boekenkast. Deze boekenkast zullen jullie vast wel herkennen, want ik maak vaak video's en dan sta ik voor de boekenkast. Deze boeken staan dus en deze liggen in de boekenkast, want ze zijn horizontaal. Dan staat er nog iets in mijn boekenkast en dat is deze pot. En hij heet Jar of Joy. Hierin zitten briefjes. So there are sitting notes inside. You don't say this in English. Maar in het Nederlands zeg je, de briefjes, de notes, zitten in de pot. Waarom zeggen wij hier nou zitten? Because they're not sitting at all. Wij zeggen vaak zitten als iets in een ander object is. Dus deze briefjes zijn in de pot. En dus zeggen wij ze zitten in de pot. Je kunt dit ook zeggen als je bijvoorbeeld jouw handen in jouw zakken doet. Nu zitten mijn handen in mijn zakken. In my pockets. Heel raar, ik weet het. Oké, dus dit is mijn boekenkast. Die is heel belangrijk, want hier liggen heel veel boeken die ik gebruik voor mijn studenten. Dan gaan we weer verder. Hier zie je het raam. Dit is het raam. Dit is het gordijn. En nu is het gordijn open. Nu is het gordijn dicht. En het gordijn hangt. Natuurlijk. En hier nog een kast. Oké, dit is het laatste gedeelte. Ook dit zullen jullie vast wel herkennen van mijn video's. Dit is mijn bank. En ik zit nu op de bank. En deze kussens die liggen op de bank. So the pillows are lying on the couch. En als laatste zie je hier een tafeltje. Dit is een bijzettafeltje. Een tafeltje om erbij te zetten. Erbij zetten is something like you put it next to you. Dan ligt mijn telefoon natuurlijk op het bijzettafeltje. Daar hangt een schilderij, a painting. En die hangt natuurlijk weer aan de muur. En als laatste is hier mijn deur. Dit was dus mijn woonkamer. En ook de positiewerkwoorden die belangrijk zijn om te zeggen waar iets is. We gaan in andere video's kijken naar de keuken, de slaapkamer en de badkamer. En ik wil jullie een tip geven. Het hielp mij heel goed toen ik Spaans leerde om overal post-its te plakken in huis met het woord van het object of het deel van het huis. What helped me a lot when I was learning Spanish was putting sticky notes everywhere on everything I could see in my house. So the furniture, but also little objects, just everything. So when I was walking around in my house, I saw all these words all the time. And then when I remembered a word, I just took it off. So maybe that can help you as well. Ik hoop jullie heel snel weer te zien en ik wens jullie een heel fijne dag.